Zeg, kennen jullie Paulus al? Paulus de Waschkabouter? Waarschijnlijk wel, want hij is oud en woont al jaren in het woud. De kleine Waschkabouter, elke dag was als een huis. Dan komt Paulus op de buis. Let erop, daar is hij weer. Precies op tijd. Precies op tijd. Op het juiste uur. Op het juiste uur. Met een heel nieuw avontuur. Reken maar. Dag, Paulus, dag. Dit kan niet, mijn waarde Salomo. Die robot, hoe heet die ook alweer? Bully, meneer de opperminister. Nee, laat dat meneer de opperminister nu maar weg. Daarvoor is de zaak te ernstig, mijn waarde. Goed, meneer de opperminister, ik laat het weg. Die Bully dus loopt heen en dal nog eens zo tamelijk overal de wars doorheen, heen en dal. Nou, hij loopt in 7 sloten tegelijk. Hoor maar. En zo loopt hij al sinds gisteren. Opzij, opzij. Een welgemeend goedendag allemaal. Hier moet snel iets aan gedaan worden, Hedendal. Maar wat? Zeer juist, maar wat? Nou, gewoon Woudens, hè. Die moet Bully onklaar maken. Wat bedoel je? Nou, net wat ik zeg, hè. Onklaar maken. Laurens heeft Bully laten lopen. En nou moet hij hem weer stoppen, begrijp je wel? Een goed idee, Gregorius. Jij krijgt van mij een pluim. Salomo, geef die pluim eens even aan. Daar, achter je. En waar is Laurens? Laurens? Hé. Hedendal geen antwoord. Gregorius, ga jij hem onmiddellijk zoeken. Ja, het is toch wel een prestatie, hè, dat ik die Bully zomaar aan de gang heb gekregen, wat? Ja, maar hij gaat wel erg door roeien en ruiten. Hij maakt alles stuk. Zelfs bomen zijn niet veilig voor hem. Oh, ik moet er niet aan denken dat hij tegen mijn huisje... Oh, dat zul je het hebben. Ook dat nog. Ik zeg, Bully, wat doe je? Moet erdoor, huis, moet weg, moet erdoor, huis, weg. Hé, Bully, hou op, zeg. Kan niet, dat kan ik niet. Je moet hem stopzetten, Laurens, onklaar maken. Ja, dat lijkt me wel het beste. Ja, nou, ik zal het proberen, hoor. Ja, maar alsjeblieft niet hier, hoor. Anders moet hij in de kou blijven staan. Kom maar binnen. Nou, dan dragen we hem toch naar binnen. Bully, rustig nou, hè. Even van achteren kijken, hoor. Ja, zo sta je stil, hoor. Aha, ik sta stil. Zo, gelukkig, hè. Nou, pakken we hem op en we zetten hem bij jou neer, Paulus. Maar denk erom, hij is zwaar, hoor, hij is zwaar. Salomo, ik hoop helendal nog eens zo tamelijk ernstig dat Laurens het voor elkaar krijgt, mijn waarde Salomo. Inderdaad, zeer juist. Dat onheilspellende gebons is in elk geval opgehouden. Nou, ben je nou niet blij, Bully? He, zo lekker vlak bij de kachel. Erg blij, oh, wat ben ik blij. En moet je niet wat eten? Ja, batterij. Alleen batterij. 3 batterij. Nou, ik weet niet wat het is, maar ik hol wel naar eucalypta, hoor. Batterij, zei je toch, hè? Ja, batterij 3. Zeg, Gregorius. Nou moet je me toch eens vertellen waarom jij zo'n rare pluim op je hoofd hebt, hè? Daar staat je helemaal niet, joh. Nou, vooruit dan maar. Ik zal het proberen. Siri, sari, kurampari. Als kan leien, staan hier 7 batterijen. Nou, dat heb je nou eens een keer mooi gedaan, Uk. En terwijl ik niet eens wist wat dat voor dingen zijn. Ja, dat is nou eenmaal je technische onkunde, hè. Nou, ik neem er meteen 3 mee, hoor. Want onze Bully heeft honger, ja. Wordt vervolgd, Hedendal, kinderen.